Живой! Как это? А? Как? Нормально? Не, нормально. Suck it! Suck it! You dumbass! Woo, I ate it that time. Woo!
Nee. Wacht. Hij lekt. Dat jullie hem daar bij dat fietspad even aan de kant willen zetten. Nee, ik ben blij dat je met aan bent. Ja. Ja, hij gaat stilstaan. Ja, hij gaat daar stilstaan. Ik heb hem daarheen gestuurd. Hé, maar er staan auto's op. Ja, man. Maar hij is dan wel stil hoor. Ja, we hebben allemaal camera's, dus. Ik rij even naar die gasten toe, heren. Ja, vast, ja, hij lekt ook benzine. Oh ja, ik heb bijna niks hè. Sorry, mijn radio staan, dus hoor je. Ja, dingen vullen. Ik heb bijna niks erop. Nee, maar hij reed dan ook veel te hard, want ik zat echt te twijfelen. En ik wou naar links, maar ik snap niet hoe die op me kan zijn gereden. Het enige wat ik heb gezien is dat hij al met zijn voeten in de lucht ging, omdat hij op je zat. Dus ik moet het Nee, maar hoe hard heeft hij, dan heeft hij vlak op me gezeten. Want ik rende maar heel zachtjes af en ik wou naar links. Wij weten het niet, klaar. Het enige wat ik wil zeggen, ik kan er thuis terugkijken. Dat is een soort van leuke beelden. Oh, jullie hebben filmen? Hij rijdt op de Ja, camera. dat is ook bizar. Dus Hij heeft met de grote baan. ja, wordt klaar. Ja, inderdaad. Ik denk dat het grootste gedeelte hiervan, hij is dicht natuurlijk, dus dit is al lachgever. En dit, voor mij, ik kom net niet door de APK heen, maar hij is wel echt een barst. Maar goed, als ik hem nog helemaal niet heb gekost. Ja, sorry man, ik twijfel en ik wou opeens naar links. Maar dat hebben jullie ook best wel hard op gereden.